Hallo, mijn naam is Karel, ik ben co-founder en CEO van Beeple. En ik ga jullie uitleggen waarom sms de perfecte methode is tijdens je recrutering en planningsproces. SMS'en hebben een paar voordelen. Ten eerste, de openingsratio is enorm snel. Ten tweede, we hebben een communicatiemethode voor tijdens noodsituaties te gebruiken. We hebben een methode ten derde om last minute vervanging te zoeken en updates te versturen. Een vierde voordeel is dat alle sms'en in één klik verstuurd kunnen worden of automatisch. En een laatste voordeel, een vijfde voordeel, is dat je altijd een bereikbaarheid en een rechtstreeks link hebt met de meeste van jouw crewleden. Laten we die vijf voordelen even dieper bekijken. En dan zien we dat het versturen van sms'en in één klik zorgt voor een enorme werkloodbesparing voor de planners, voor jou als planner. En ook zelfs het automatisch versturen is een mogelijkheid waardoor je zelfs niet meer moet interveneren als planner en crew automatisch updates krijgt. Vlotte communicatie in noodsituaties. Aan de andere kant is heel praktisch, bijvoorbeeld voor festivals waar een onweerder is en waar er last minute of real-time berichten of veiligheidsregels moeten gestuurd worden naar de medewerkers. De bereikbaarheid is gigantisch groot bij sms'en en is eigenlijk de methode waar je het meeste bereik mee hebt. 90% van alle sms'en worden gelezen binnen de 3 minuten. Dat is enorm snel en dat is sneller dan pushberichten versturen via een mobile app. Dat is sneller dan communicatie via Facebook Messenger. En dat komt omdat een sms niet afhankelijk is van 4G, maar gewoon altijd gelezen kan worden. Veel mensen hebben hun 4G of hun wifi-connectie niet standaard aanstaan. Wat we ook zien, is dat werkuitnodigingen per mail vaak ongeopend blijven. En bij sms'en dat er eigenlijk een heel hoge openingsratio is. Een ander voordeel is dat sms'en de last minute updates en last minute vervangingen versimpelen. Door bijvoorbeeld een lijst aan te leggen van standby mensen, kan je die heel snel een bericht sturen als blijkt dat andere mensen niet komen opdagen of ziek zijn. Wil jij van deze voordelen profiteren? Heb jij vragen wat sms kan betekenen voor jouw organisatie? Stel ze ons gerust. Surf naar beeple.eu en we helpen jou graag verder.